Oh, het is koud. Ik neem je even mee naar de achterzijde van het gemaal. Het wordt ook wel eens de oonstreamkant, de oonzoerkant neemt. Ik ren even terug. Dus zorg hier naar de Friese boezem. Ja, wat we ervan schenken maar de mist. Maar dit is het stroomkanaal naar het gemaal daar. En als het noodzakelijk is en we zetten het gemaal aan, dan komt het water hier on hinnen. En dan streamt het mij deze koker in. Nou, hoe groot is zo'n koker? Ik ben zelfs 2 meter. Ja, dat zo groot dus. Hè? Dus ik kan er recht op instaan aan de binnenkant. Maar die vis die moet hier terug hinnen. Het gemaal bij Starem is een van de wichtigste van Friesland. Het maakt dus een protte werk verzetten. Om te pompen zo groot binnen wie het waterskip bang dat ze skeer ombrengen zoen aan de vis die er nog terug hinnen zwemmen wil. We staan hier om toch iets te vertellen van de visuittrek en de vismigratie van het IJsselmaar naar de Friese boezem ta en ook van de Friese boezem naar het IJsselmaar ta. Dit gemaal en de sluis in Jonken die liggen zelfs in de IJsselmaardijk. En dat is voor vis een grote barrière. Nou, daar willen we nou oors mee omgaan. Het verhaal van de vismigratie in Friesland begint in Holland bij viskerman Wilkin den Boer. Hij werkt mee aan een onderzoek naar de problemen die het vis heeft onder water. Ik ben vannacht onderzoek wezen doen bij een gemaal om te kijken hoe visvriendelijk het is. En ja, deze was niet visvriendelijk. En dan zie je dit soort dingen. Vissen die gewoon bij het gemaal in tweeën gesneden zijn door de pomp. Ja, hier word ik heel triest van. Zo'n waterschap moet natuurlijk, en daar is dat onderzoek ook voor, heel erg concluderen van joh, daar moeten we snel wat aan doen. Want ik kan niet langer zo, zeker in de huidige maatschappij niet. Dit keer joggen ze naar de skeer die het ongejochten wordt terug de gemaal. Hier zien we een vis waarvan het hoofd afgehakt is. Vissen willen graag migreren. En dat is een bepaalde route die ze afleggen. En op de route komen ze een aantal barrières tegen. Dat kunnen waterkrachtcentrales zijn en stuwen of gemalen. En die barrières die zitten hun migratiedrang in de weg. En ja, daarom is dat een probleem. De onderzoekers hebben het rigoureus aangepakt. Wat we gedaan hebben is aan de voorkant kijken hoeveel vissen er eigenlijk bij het gemaal komen. En aan de achterkant kijken hoeveel vissen er doorheen gaan en wat de staat is van de vissen die er doorheen komt. Een blank vorentje van 13. En nog een blank vorentje. Enerzijds kunnen we gelukkig concluderen dat we heel veel gemalen niet hoeven aan te passen of te vervangen, want die schade valt gelukkig mee. Maar wat we ook heel duidelijk kunnen doen met de resultaten is dat je kunt focussen op zeg maar, de probleemgevallen. En dan hebben we nog een paling. Ik schat deze op 55 centimeter. Meestal zijn het zo'n 10 meetdagen, maar we hebben het echt over honderdduizenden vissen. Als we kijken naar het onderzoek, dan hebben we ik meen een kleine 300.000 vissen gevangen, die dus allemaal door de handen van de onderzoekers zijn gegaan. Vismigratie is de trek van vissen van bijvoorbeeld zoet naar zoutwater of van een meer of een plas naar een rivier of naar een beek of weer terug. En dat doen vissen vaak omdat ze op een andere plek leven dan dat ze bijvoorbeeld paaien. De meest bekende voorbeelden en ook de meest extreme voorbeelden zijn natuurlijk de zalm en de paling. De paling die de halve wereld over komt zwemmen als klein glasaaltje en uiteindelijk als grote volwassen aal weer het hele eind terug moet zwemmen naar Mexico. En de zalm die ook als hij jong is ergens in een riviertje of een beekje wordt geboren en dan helemaal naar zee zwemt uiteindelijk, daar weer een tijdje zit en uiteindelijk weer terugkomt om weer eitjes af te zetten in een rivier. En zo heb je allerlei andere vissen die dat ook doen. Bijvoorbeeld het stekelbaarsje, zo'n heel lullig klein visje, dat trekt ook. We hebben dus een monitor en de vis opvangen die uit het gemaal komen is, tot de pomp hinnen. En ja, daardoor wordt het water wel verpleegd en de vis die in het water zwemmen, die moet wel mee. Maar ja, waar weet
hoe volle vis dat is en of die visje dat wat oerlibje. Nou, wat blijkt, dat weer een heel mooi resultaat. 95 of 98% van de vis die komt libbend door het gemaal heen. In Friesland lib je visken. Dat weet elke nien. Maar waar en hokker krijgt, dat is voor een prottenmensen nog onbekend. De vrijwilligers van de Viskatlas willen het weten. Zo zie je heel Friesland al. Op ziek naar alle viskijns. Dit is een koolblij. Bij centimeter 3 tot 5 categorie. En dus gewoon nog een hele jonge vis. Voor nog een klein modderkruipertje. Maar die is zo klein. Ja. Echt een heel mooi panterpatroontje heeft deze. We wilden toch de driedoornige stekelbaars. Dat is nou een soort die inderdaad vanuit zee landinwaarts trekt rond deze tijd. Nou ja, dat betekent in principe dat er een verbinding mogelijk is vanuit zee om hier te komen. Zullen we allemaal gaan tellen? Oké. Drie door 3,5. Dit voor een 0,2. Wij gaan nu alle gevangen soorten gaan we per lengtecategorie gaan wij noteren. En vervolgens gooien we de vis weer terug. De gegevens voeren wij in een database systeem waardoor de natuurorganisaties, maar ook gemeentes en dergelijke kunnen zien wat voor vissoorten hier gevonden zijn. En wij kunnen het voor de bescherming van de soorten gebruiken. Dat de pompen zo grut wienen, wie dus al een gelok voor de visken. Maar uit het onderzoek blijkt nog wat bijzonders. Nou, ik ben wel benieuwd. Hoe gaat het met de vismigratie? Ja, hartstikke best. Ja? Ja. Ja, het mooiste van het onderzoek weer dus dat het gemaal visvriendelijk weer. Maar het bracht ook in beeld hoeveel vis er nou trots het gemaal zwommen is. En hoeveel vis er trots de sluis zwommen is. En nou, dat wie in dat geval, dat gemaal in bedrijf weer. En we ook de sluizen iepen hier voor de viskrek. 60% van de vis is door het gemaal gegaan, maar 40% door de sluis. Dat was een verrassing. En dat was wel een hele grote verrassing eigenlijk. Want ja, we hadden eigenlijk verwachten dat alle vis dan wel met de stroom mee door het gemaal zwemmen zou. Die onverwachte uitkomst had de wetenschapper zo'n denken zet. Hoe kunnen we zo volle mogelijk viskwerp wij helpen met toekboeren verstaan? Hoofdzakelijk is dit al een gaanwerk. En daar ben ze al wat verder. Dit is voor de skipvaart maken dat het de kolk voorin kan. En als het dan weer op het nieuwe niveau is, dan wordt er ook weer sluiten. Maar nu hebben we dus uitgevonden van, hey, dit god, dat werkt het ook heel best voor de vismigratie. En dan laten we jongens dit leuk gewoon eventjes op een kierriepen staan. Meer dan dit is net nodig. En de vis die in die kolk zit, die kan hier heel makkelijk doorheen zwemmen. Maar meer is het eigenlijk net. Bij Rob Tassiel, een van de mooiste plakken van Friesland, had gemaalbeheerder Klaas Kuken de tieren bot verhoring sjoen. Doet er als jong kerel bij Rob Ta begon, wie het nog een ouderwetske sluis. Wat we hier zeggen, is de oude sluis die je voor het gemaal stiert. Dat is weer een oude spuisluis en die is gebouwd in 1884 en het functioneert tot in 61 jaren. De vis kon er altijd in komen, want dat weer mooi kleppen en met kentering van tij, dan weer de stroomsnelheid dusdanig gering. Ze konden er altijd in zwemmen. En dat is nou gebeurd, want met het gemaal lukt dat net. Want dan heb je achter het dik nog eens de buitenschuren en daarachter komen nog eens een keer de neetschuren. Dat je kan wel begrijpen, er komt nooit een visje of een eeltje terug. Dat lukt net. Vandaar dat we die vishevelek gebouwd hebben. Als een wierenstrieder jocht het Klaas hem ier op zijn nieuwe taak. Het tellen van duizenden glazieltjes en stiekelbeers. Hij wordt hierbij hopen door een speciale uitvinding,
Een viskevel, een soort van lift van visken die dwars door de dik rent. Hier heeft de zee, hier heeft de dik en hier heeft de diksveert van de polder. Daar pompen wij uit de polder, uit de diksveert, dat is relatief zwiert water, pompen wij sa oer de dik in een vangbak. En die vis die hier zit, bespeurt die stroom en zwemt die vangbak in. En dan om het 2 uur wordt die vangbak aansluiten. Dan gaan de schuifjes hier dicht van de inzwemming hier beginnen. De vacuumpomp onder de dik begint vacuüm te zuigen. Dan hevelen we die hele bak vis, mooi water, sa oer de dik, de diksveert in. Het is een prachtig systeem. Ja, en het werkt als een tierenleer. Je hebt er geen drukte mee. Alleen nog de monitoring. Want het werkt vol automatisch. Kijk, onder de kant zitten, daar zitten heel veel beestjes die schuilen daar in die holletjes. En ik denk dat het nu nog te koud is, maar normaal zitten daar ook modderkruipers onder. Of bermpjes. En als er rivierkreeftjes zitten, dan zitten die ook altijd lekker onder de kant. Maar ja, als je onder water gaat op een plek met wat helder water en waar ook waterplanten groeien en andere planten, dan kom je in een hele mysterieuze, stille wereld. Heel sprookjesachtig en heel, ja, vooral heel groen. En dan zwemmen er allemaal kleine baarsjes en vorentjes. En als je mazzel hebt, dan zie je daar een snoek in ene hangen tussen de rietstengels. Maar heel veel kleine visjes vooral. Je ziet al die hele kleine beestjes hier zwemmen. Dat zijn allemaal hele kleine kreeftachtigen. En hier zie je dus ook weer van die grote rode muggenlarven. Hier zitten ook heel veel kleine watervlootjes in. Allemaal voer voor vis. En dat leeft tussen het riet, tussen de waterplanten. Dus als je geen waterplanten, geen riet hebt, dan heb je ook al die beestjes niet. En dan heb je dus ook geen voer voor vis. Dus dan is die vis hier helemaal heen getrokken en vervolgens kan hij niks te eten vinden. Dus je moet ook zorgen dat er voldoende plek is waar het eten kan leven, waar die visjes zo van houden. Hij zit vol. Ja? Jongen, jongen. Hij zit echt vol. Ja. Ja. 3 stekelbaars. Maar een berg. Oh. 30, 40 liter. En dat keer 350. Dat kan ik niet uitrekenen. Hoe is deze vangst? Ja, dat is een 30, 40 liter. Dat is voor met oostenwind. Nou, dan vangen we het slechtst. En dat is niet geweldig. Nou, hier zie je hem de traaiendorige stiekelbeskes. Maar die rede buik, dat is een mansje. En die is lichter dan een wiefkes. Dit is nou de glazaal. Deze hebben 6000 kilometer op het teller staan, vanuit de Sargassozee. Nu ze binnen zijn, duurt het nog 6 jaar voordat ze de minimale maat van 28 centimeter hebben. En dan tussen de 10 en de 15 jaar worden ze weer schier. En dan trekken ze weer naar de Sargassozee om te paaien en daar gaan ze dood. Het valt net altijd een taak om visken te redden. Bij Gemaal Offerhaus bij Jennevoort is het tieren ingewikkeld. De pomp die gewoon bij de vis kapot mjellert, wordt nou broekt om haar te redden. Een knappe kop die daarop kwam is. In dat water hier vlak voor het Gemaal zit een heel soort visk. En die vis die is grut worden tijdens zijn leven in de polder. Maar
met name iel, die wil de polder uit, die wil heel dan naar de Sargassozeta. En andere visk, ja, die wil oerlibje, oerwinterje in de Friese boezem. En dit is dus het enige plak waar de visk de polder uit kan. En dan komen ze bij dit gemaal. En dat is ja, een barrière voor die visk. Als het gemaal aangaat, dan komt de visk met het water deze kant uit en wordt terug de pompen het gemaal inzogen. Ja? En ja, hoe werkt het? We hebben dus bij elke pomp een wachtkamer voor de visk. En nou is de vraag, hoe komt die visk uit die wachtkamer nou bij de Friese boezem? En dat gebeurt bij het water wat pomp 1 aanzoekt. Dat komt dan hieronder van de romte van pomp 1 naar de romte van pomp 2. En dan stroomt het via de onderste kelder de wachtkamer in. En die neemt dan de visk mee. En de visk en het water gaat onder mij terug het gemaal naar boven. Hebbes. Oh, dikke kikker! Had u geen kus? Nee. Ja, dan komt ineens zo'n jongen van. Oké, als ik over die koffer val, dan heb ik het gehad. De ene kant is heger dan de andere kant van de veert. Dus dat kunnen we wel heel mooi verhoren hier. Zo. Bij het VMBO Groen binnen zonderslag gingen mij natuur. Vooral voor kikkerts en salamanders. Maar ik visk met mij dwaan. Ze doggen mij voor een prijs voor het beste ontwerp van een amfibieënparadies. Ze binnen nog net klaar, maar nu al komt Roel de Jong van het waterskip om te zien hoe het ervoor staat. Maar ze hebben hier dus eigenlijk alles wat ze nodig hebben, dat treffen ze hier aan. Ja. Nou, zit er ook nog verschil in de diepte van het water? Ja, dit is hoogwater en dit is lager. Ik vind het hartstikke mooi. Iedereen die heeft echt hele leuke eigen ideeën bedacht. En er zitten heel veel ideeën bij waarvan ik denk van die kunnen we heel goed uitvoeren. Heb je nu een vis? Ja, ik heb een heleboel babyvisjes. Laat me zien met de loef. Kijk, alle babyvisjes. Dit gebied is een gebied waar eigenlijk drie dingen bij elkaar komen. Wij moeten hier veiligheid realiseren. Wij willen hier wat berging realiseren. En wij willen hier twee natuurgebieden met elkaar verbinden. En daarom is op dit gebied een grote R van reserveerd zet. En de zuurstof meten. Vol jou het apparaat doen. Nou, dan houden we nog meer. Mooi. Nog goed? Ja, ik kan er voor. Dat is natuurlijk hartstikke leuk om te doen. Het is ook heel erg inspirerend. Om te zien dat ben heel gauw enthousiast worden om met water aan de slag te gaan. En het is ook een heel geruststellend gevoel. Want ik denk dat hier vast een aantal nieuwe waterskippers uit voortkomt. Omdat het zo min met de iel in Nederland gaat, wordt een groot onderzoek dien. Op Zandje plakken aan de Waardkust, van Den Helder aan het uiterste puntje van Grijns, worden stekproeven naam. Een van die plakken in Friesland is het gemaal bij Zwarte Haan. Let in die komen de vrijwilligers op te helpen. Kom hier wat meer van daar stukje. We dachten elke keer op dezelfde wijze. 5 minuten en dan het net opheljen. Wat willen jullie vooral vangen? Nou, we hopen op veel glasaal. Hè, want daar gaat het in deze tijd toch om. Hè. De glasaal staat enorm onder druk. Hè. De aal, de paling, hè, de iel. Dat is belangrijk. Oh, nee, ik word de pieper al net. Ja, dan maak ik de stok. Ja. Kijk, hier zijn ze al. Op mijn hand. Dit is de glasaal. Je telt ze zelf? Okay. Dit zijn driedorige stekelbaarsjes. En die worden hier nu gevangen. Omdat ze zelf niet door de dijk heen kunnen zwemmen. En ze zitten er wel. En ze willen nu naar het zoete water toe om zich daar voor te planten. Om daar te paaien en eitjes te leggen. En nou ja, wij vangen ze nu
En dit wordt straks overgezet naar de polder. Maar als er straks hier op deze plaats ook een visheuvel komt, dan helpen we de natuur een handje om toch die vis naar de andere kant te leiden. Vallen hier stel? Ik had er 65 en ik heb ook 5 glasaal erin gegooid. Dan hebben we 50. In het najaar begint het werk van Klaas Kuken weer opnieuw. Nou wil de iel naar boeten om weer helemaal weer om te zwemmen naar de Sargassozee. Duizenden kilometers hier wij. Er zit dus maar één ding op en dat is mensenwerk. Nou, er zitten wel een paar in al. Wij zijn hier paling aan het vangen voor de sluis van Rob Tersiel. En we werken in dit verband mee aan het Over de Dijkzet project. Waarbij de paling dus eigenlijk gered wordt voor het gemaal. En wat wij nu doen is de uittrekkende paling vangen en direct over de zeedijk zetten. Zodat ze op weg kunnen naar de Sargassozee. 10, 11, 12, 13 stuks. 13 stuks. Totaal gewicht 11 kilo. Nou, ik ben hier zelf wel blij mee, want we hebben eigenlijk 2 jaar met een visverbod gehad. Waarbij hier niet op paling gevist mocht worden. En de paling dus die 2 jaar lang eigenlijk vermalen is door het gemaal. En nou ja, dat was iets waar ik niet blij mee was, maar beheerder Klaas Kuiken ook niet. Wij tellen ze en een aantal kilo's. Nou, dat is een joekel. Dat is een mooi beestje, ja. Wat verdorie nou. Dat is nou mooi. Als je een visverbod hebt zoals ze had hebben, dat zoals minder niet meer vissen mocht, dan vermaal ik de aal. Dus dat heeft ook geen zin. En nou, dat we ze over de dik zetten en ik controleer de beroepsvissers met het wat overzet wordt over de dik. Nou, dat is een hele goede zaak. Goeie reis. Ja, en een lange reis. Ja.